Mannen, het Vrije Piratenfeest afgesloten. Allereerst, wat is jullie reactie net van het podium af? Nou, Wauw, gigantisch, kippenvel. gigantisch. Echt kippenvel. Ja, heel bijzonder. We komen hier al jaren, zeg maar. Maar elke keer dan hebben we weer het gevoel dat het weer overtreft. En elke keer hebben we weer het gevoel van, hoe dan? Hoe kennen mensen uit Noordoost-Friesland jullie zo goed, zeg maar? Want dat is volgens mij ongekend. Dat komt door de Vrije Piraten. Ja. Ja. En ik moet zeggen dat Ancora, die treedt, ik heb het net op het podium gezegd, ook de Vrije Piraten bedankt. Dat onze optredens die zijn eigenlijk voor 80% in het noorden van het land. En daar zijn we zo ontzettend trots op en ontzettend super. Het is gewoon geweldig dat wij hier zo op handen worden gedragen in deze provincies. En dan nog even eerlijk, voor alle drie, wat is jouw favoriete nummer om te spelen? Onze nieuwe single, Ga met me mee. En voor u? Ja, Storm en Woeste Regen was altijd wel mijn favoriet, maar wij hebben in een korte tijd, in 3 weken tijd, hebben we nog nooit zoveel reacties gehad op een nieuwe single. En deze single is wel heel bijzonder. En voor u? Voor mij nog steeds wel Storm en Woeste Regen. Er zit zoveel energie in. Ja, dat leeft bij de mensen. Geweldig. Hele fijne terugreis en bedankt mannen. Dankjewel. Dankjewel. Ahoy!